Ondanks het feit dat we niet in 's-Hertogenbosch zitten, maar in Sint-Michiels-Gestel met Gino Graus. Echte Bossenaar. Ja. In de muziek gerold of heb je dat van thuis uit? Nou, ik heb... mijn vader die heeft wel eens wat plaatjes gemaakt. En eigenlijk vanaf kinds af aan, sinds ik geboren ben, altijd al met Nederlandse muziek opgegroeid. En altijd thuis liedjes aan en de muziek hard. En ja, mijn pa die heeft wel eens een carnavalsliedje gemaakt. En toen ik dat gehoord had, ja, toen keek ik natuurlijk tegen mijn vader op zo'n jonge leeftijd. En toen had ik zoiets van, ja, dat zou misschien ook wel leuk zijn om te doen. En toen stond ik bij mijn vader op de werkplaats toen hij dat liedje aan het oefenen was met boksen en geluid. En toen wou ik ook een keer iets zingen, dus toen hadden we toevallig een muziekbandje van een liedje. Mijn geluidsman, die inmiddels al 8 jaar meegaat, die zei van, ga er nou eens iets mee doen. Neem hem eens mee naar de studio en dan gaan we gewoon eens een liedje opnemen. Dus toen heb ik een keer een covertje opgenomen en hier is en daar wat optredetjes gedaan. En ja, dus ik merkte toch dat heel veel mensen het leuk vonden en dat op zo'n jonge leeftijd, zo'n klein mannetje van 8, 9 jaar, dat toch wel goed aansloeg. Meer broers of zussen? Ik heb 1 halfbroer, die is al stukken ouder dan ik, dus ik heb in principe eigenlijk altijd alleen thuis gewoond. En hoe was jouw jeugd, voor zover als jij dat kunt herinneren? Nou, ik heb toch wel een hele leuke jeugd gehad. Ik bedoel, ik heb heel veel, gewoon kind kunnen zijn thuis. En ik bedoel, meestal als je zo oud bent of in de muziek rolt, dat je het dan heel druk hebt. Maar ik ben in principe op 9-jarige leeftijd ben ik begonnen. Dus ik ben gewoon een hele goede jeugd gehad thuis. Je zal altijd naast mij staan. Het leven met jou, dat is toch zo fijn. Je gaat nooit bij mij vandaan. Je liefde, je hart, dat is heel apart. Jij bent de liefste voor mij. Samen met jou voel ik me fijn. Ik wil altijd bij je zijn. Jij mij de weg. Deuren zullen opengaan, wat goed is en wat slecht. Dan zal jij weer naast mij staan, dan volg ik jouw raad. Het zal ooit wel eens anders gaan, maar jij blijft nooit lang kwaad. Mama,
Ik merkte wel dat op school dat kinderen en juffen en meesters dat die het heel leuk vonden wat ik deed. Alleen het is natuurlijk wel, als je op zo'n jonge leeftijd ben je net begonnen, dan is het nog niet zo interessant voor iedereen van die zingt een liedje of die doet wat. Pas op latere leeftijd ga je natuurlijk veel serieuzer mee aan de gang, omdat je merkt dat het heel goed gaat en dat je misschien later daar wel eens je beroep van zou kunnen maken. Dat je dan inderdaad van, nou, dat gaat echt goed, hè. En, op de beginjaren van de school vonden mensen het ook wel leuk. Maar toch ook wel dat ze zoiets hadden van, die zingt een liedje en ja, het is goed. Wat voor jongen was jij op school, op de lagere school? Nou, wel een hele nette jongen, maar ik had af en toe wel eens een geintje uithaalde. En ik had zelf ook wel veel moeite met school. Omdat ik wou eigenlijk maar één ding en het is met zingen en mijn carrière bezig zijn. En ja, op school boeide me het eigenlijk niet zo heel veel wat ik moest doen. Ik vond het buitenspelen in die tijd en het met kinderen omgaan veel leuker als rekenen en taal en schrijven. Uiteindelijk, ik bedoel, van die lagere school zul je toch ook naar de middelbare school moeten. En wat voor school is dat geworden? Dat is Helicon geworden, een groenschool. Dat is een school Jij waar werd tuinman. Nou ja, ik moest iets kiezen en er waren eigenlijk niet zo heel veel scholen meer beschikbaar. En dus toen ben ik daar uiteindelijk terechtgekomen en ik had zoiets van ja, wat ik wil, er is toch geen middelbare school in te vinden. Er zijn natuurlijk wel wat muzieklessen overal, maar in principe hetgene wat ik graag wil, dat wordt nergens gegeven. Dus ik had zoiets van ja, ik doe gewoon de standaard vakken, doe ik maar gewoon op een school op het niveau wat ik heb, zeg maar. En daarna zie ik wel weer verder wat ik ga doen. Ik was natuurlijk ook toen al een aantal jaren met mijn carrière bezig. Dus ik heb eigenlijk nooit een moment gehad dat ik dat niet wou. Dus geen eendagsvlieg. Het was toen blaren en nu is het gezang. Ik ben veroordeeld en heb levenslang. Ik wil niks anders dan de muziek. Hoor die klanken, die romantiek. En de fans willen dat ik dat met ze deel. Daarom zingen we nu met zoveel. Kom, zing, spring en doe met me mee. Klap in je handen 1, 2, 3 op deze melodie. Oh, zing, spring en doe met me mee. Met z'n allen, kom, doe met me mee. Ja, zing, spring en doe met me mee. Klap in je handen 1, 2, 3 op deze melodie. Oh, zing, spring en doe met me mee. Met z'n allen, kom, doe met me mee. Zijn kop voor een artiest slechts in de dop. Ik vind het prachtig, geweldig, uniek dat ik mag zingen voor dit toppubliek. Al mijn fans reizen met me mee naar New York en naar LA. Ja, dat is bij artiesten niet raar. Bij de optredens zien we elkaar. Kom, zing, spring en doe met me mee. Klap in je handen 1, 2, 3 op deze melodie. Oh, zing, spring en doe met me
qua richtlijn heb ik recreatie gekozen. En dan toch ook meer entertainment. De entertainmentkant, omdat ik natuurlijk daar zelf ook mee bezig ben. En ik had zoiets van, ja, er zijn natuurlijk ook heel veel andere manieren om mensen te entertainen. Bijvoorbeeld met animatie in een hotel of op een camping. En dat vond ik ook heel leuk om te doen. Echt dingen voorbereiden en shows of spelletjes en dat soort dingen vond ik ook heel leuk om te doen. Uiteindelijk die middelbare school, je hebt je diploma gehaald. Ja. Ik heb vorig jaar mijn diploma gehaald. Met dat diploma, wat zou je, dus laten we zeggen dat falikant mislukt met je muzikale carrière. Ik bedoel, wat zou je daar dan nu mee kunnen? Tegenwoordig moet je natuurlijk eigenlijk overal een diploma voor hebben. Dus ik ben ook wel heel blij dat ik die heb. Als het nou niet mocht lukken met mijn carrière, dan zou ik de zaak van mijn vader wel over willen nemen. Die zit in de kunststof. En die doet vijvers maken, zwembaden maken, allemaal van kunststof. Ik help hem wel eens en dan zie ik later ook wel wat in als ik dat niet zou mogen kunnen doen. Veel mensen gunnen je het geluk als ze alles hebben. De niet oprechte vrienden laat ik dus maar snel vertrekken. Laat ze gaan, ik kan goed leven zonder hen. Ik sta niet toe dat iemand mijn dag wil verpesten. Er zullen altijd mensen zijn die een ander kwetsen. Laat ze gaan, het is gedrag dat ik niet ken. Word van die mensen nooit fan. Leef de dag, bespaar nooit op de lach. Het leven gaat zo snel voorbij, geniet zolang het mag. Leef, geniet en lach, negeer een tegenslag. En als je valt, dan sta je op weg voor een mooie dag. Geluk zit meestal in hele kleine dingen. Een kind dat lacht, een heel mooi lied dat je mee kan zingen. Vindt geluk, het zit toch echt in iedere dag. Heb nooit de neiging om ineens alles op te geven. Want tegenspoed is soms een sein voor een heel nieuw leven. Laat ze gaan en zoek de zon in een moeilijke dag. In elke dag zit een lach, dus leef de dag, bespaar nooit op de lach. Het leven gaat zo snel voorbij, geniet zolang het mag. Leef, geniet en lach, negeer een tegenslag. En als je valt, dan sta je op weg voor een mooie dag. Leef de dag, bespaar nooit op een lach. Het leven gaat zo snel voorbij, geniet zolang het mag. Leef, geniet en lach, negeer een tegenslag. En als je valt, dan sta je op weg voor een mooie dag. Ik zeg, leef de dag, bespaar nooit op een lach. Het leven gaat zo snel voorbij, geniet zolang het mag. Leef, geniet en lach, negeer een tegenslag. En als je valt, dan sta je op weg voor een mooie dag. En als je valt, dan sta je op weg voor een mooie dag. Dan komt je eerste plaatje. Ja. Weet je nog hoe die heette? Een vriend en dat ging over een hondje die ik dan gekregen had op jonge leeftijd en die eigenlijk naarmate die ouder werd niet zo goed meer kon lopen en dat de fut eruit ging en dat hij uiteindelijk in moest slapen en dat was dan een heel zielig liedje en heel veel mensen die hebben dat natuurlijk al wel eens meegemaakt bij het publiek waar ik het liedje voor zong. En dan werd er altijd wel eens een traantje weggepinkt, want ja, hun hondje, dat was ook zo mee gebeurd. En ja, het was een heel mooi verhaal waar ik over zong. En dat was het eerste plaatje dat ik ooit Je had dat geschreven?
Dat heeft een opa van een vriendin van mij toen geschreven. En toen kwam er werkelijk een cd, een hoesje erop, een foto erop. Ik weet nog wel dat ik uit school kwam en dat mijn vader dat singeltje in zijn handen had. Hier jongen, kijk, alsjeblieft, jouw eerste cd. Ja, toen was ik natuurlijk dolgelukkig. Ik had natuurlijk wel zoiets van ja, dat moet echt, nou gaat het beginnen. En natuurlijk als je op jonge leeftijd bent, dan droom je van alles. En dat je dan op grote podia's mag staan en dat soort dingen. Dat ging er allemaal door mijn hoofd heen toen ik dat liedje in mijn handen had. En het is toch wel een heel mooi gevoel dat dat dan je eerste cd'tje is. Ik heb ook echt het eerste exemplaar wat ik toen gekregen heb ik nog steeds bewaard en in de kast liggen. Waarmee je kunt gaan wandelen door weer en door wind. Ik heb een vriend, een beste vriend. Een waar je op kunt bouwen, die je niet zomaar vindt. Een vriend voor groot en klein, een vriend door dik en dun. Een vriend voor iedereen, een vriend die er mag zijn. Samen door de regen, samen in de zon. Het maakte hem niets uit, als hij maar lopen kon. Een rondje groot of klein, hij vond het altijd goed. Want lopen is zo fijn, het zit ook in zijn bloed. Ik heb een vriend, een beste vriend. Waarmee je kunt gaan wandelen door weer en door wind. Ik heb een vriend, een beste vriend. Een waar je op kunt bouwen, die je niet zomaar vindt. Een vriend voor groot en klein, een vriend door dik en dun. Een vriend voor iedereen, een vriend die er mag zijn. Maar toen hij ouder werd en het lopen niet meer ging, toen werd het toch steeds moeilijker voor onze beste vriend. De rondjes werden kleiner, de fut die ging eruit. Het was voor hem geen doel meer, het haalde niets meer uit. Ik heb een vriend, een beste vriend. Waarmee je kunt gaan wandelen door weer en door wind. Ik heb een vriend, een beste vriend. Een waar je op kunt bouwen, die je niet zomaar vindt. Een vriend voor groot en klein, een vriend door dik en dun. Een vriend voor iedereen, een vriend die er mag zijn. Maar toen hij in moest slapen, stond ik stijf aan de grond. Want mijn allerbeste vriend, dat was mijn hond. Ja, zijn allerbeste vriend, dat was zijn hond. Want mijn allerbeste vriend, dat was mijn hond. Ik had een vriend, een trouwe vriend. Had je toen niet de beleving, nou ja, Nederland ligt zo aan mijn voeten. Ja, toch wel een klein beetje. Ik had toch wel een klein beetje het gevoel van, ben ik een bekende Nederlander. Dat is natuurlijk nog lang niet. En wat gebeurde er? Nog niet zo heel veel. Ik heb toen meegedaan aan een talentenjacht bij ons op de markt in Den Bosch, het Levenslied. Eerste jaar werd ik 5e, het jaar erop werd ik 1e. En ja, toen ging natuurlijk van alles door me heen, omdat ik mocht toen samen met Marianne Weber op het podium staan. En ik stond voor 10.000 man op de markt. Dat was ook mijn eerste grote optreden. En ja, toen had ik zoiets van, ja, hier ligt mijn passie en mijn droom later. Dus hier wil ik echt meer mee gaan doen en mijn brood mee gaan verdienen. Wie zijn jouw voorbeelden als je over muziek hebt? Nou ja, Jan Smit, dat is mijn grote voorbeeld. Want? Nou, Jan Smit is net zo begonnen als ik en de liedjes die hij maakt, die kan je makkelijk meezingen. Het is een hele leuke stijl. Het zijn ook een beetje het soort muziek wat ik nu maak en ja, ook een beetje omdat Jan ook net zo op zo'n leeftijd begonnen is als ik. Ik heb ook wel eens aan Jan gevraagd van, hoe heb jij dat toen gedaan en hoe heb je dat zo ervaren? En toen heeft hij natuurlijk wel een aantal tips en een aantal dingen gegeven.
over ja, wat je precies kan doen op zo'n jonge leeftijd. Nou had Jan Smit natuurlijk in die tijd al een van de beste begeleiders die je kon wensen. Ja, Buis. Ja. Hoe zat dat met jou dan? Nou, ik heb tot mijn 11e heeft mijn vader en mijn moeder alles gedaan. Overal naartoe gereden en optredens afspreken en cd's en dat soort dingen. Dat heeft mijn vader allemaal gedaan, samen met mijn moeder. En toen ik 11 jaar werd, toen ben ik ooit eens een keer mee geweest naar een muziekreis in Turkije. Eigenlijk gewoon als bezoeker. En toen heb ik daar gevraagd of ik een liedje mocht zingen aan de presentator die daar aan het presenteren was. En dat vond hij heel leuk en toen heb ik daar een aantal liedjes gezongen. En eigenlijk heb ik meer gezongen dan alle artiesten die mee waren op die reis. En toen kreeg ik de laatste dag een wildcard om op het Mega Piratenfestijn te mogen zingen. Alleen dat was de dag erna en toen zei mijn moeder van ja, maar morgen gaan we dat echt niet doen. Want we vliegen morgen vroeg naar huis en dan lange vlucht en dan moet je slapen. En ik zeg, mam, doe nou alsjeblieft, dat is maar 1 kans. En die moet ik grijpen en toen zijn we uiteindelijk daar toch naartoe gegaan. Afgelopen week heb ik opgetreden Mega Piratenfestijn Herugewaard. Goed, het is bijna zover. Ik ga zo meteen optreden en ik heb er echt super veel zin in. Ik denk zo'n 10.000 mensen in de tent. Het wordt echt super top. Nou ja, alleen nog even een ander outfitje aan. Zo, even de andere kleedjes aangedaan. Blonde haren, blauwe ogen, uit een sprookjesboek geslopen, kwam ze voor een ruitje staan en zei: graag een kaartje van 5 gulden voor de film van vanavond. Ik vroeg, waarom ga je niet met mij? En dit is wat ze zei. Herugewaard, we kennen hem, wat zingen we dan? En het was echt zo fantastisch om voor 10.000 man in zo'n tent te staan. Ja, dat ging zo'n adrenalinekick door me heen. Jij vult mijn dagen en ook mijn nachten. Kijk jij mij aan, dan kan ik niet langer wachten. Ja, jij bent zo lekker. Zo fucking lekker. Ja, jij bent zo lekker. Zo fucking lekker. Oh, jij bent gewoon een hele knappe chick. Toen ik jou daar zag staan, voelde ik meteen een klik. Oh, jij bent gewoon een hele knappe chick. Ik wil jou vertellen, ik krijg van jou een kick. Jij vult mijn dagen en ook mijn nachten. Kijk jij mij aan, dan kan ik niet langer wachten. Ja, jij bent zo lekker. Zo fucking lekker. Ja, jij bent zo lekker. Zo fucking lekker. Oh my god, wat heb jij een lekker lijf. Ik hoop dat jij vanavond en vannacht ook bij me blijft. Oh my god, wat heb jij een lekker lijf. Ik voel van alles groeien, oh fuck, mijn nek is stijf. Hoe kan ik jou bereiken en beminnen? Mijn hart dat is voor jou gezwicht. Ik raak voortdurend buiten zinnen. Toen laat me nou iets weten, kan ik je voor me winnen? Jij vult mijn dagen en ook mijn nachten. Kijk jij mij aan, dan kan ik niet langer wachten. Ja, jij bent zo lekker. Zo fucking lekker. Ja, jij bent zo lekker. Zo
Nou, mijn ouders doen nu nog steeds heel veel. Papa rijdt bijvoorbeeld nog overal naartoe. En mijn moeder die doet ook social media een beetje bijhouden en allemaal andere dingen. En ik heb nu een manager, Willem Harlaag. En die heeft vroeger ook met Jan Smit en Nikke Simons samengewerkt. Ook wel eens met Michael Jackson samengewerkt. En ja, die doet eigenlijk alles wat je maar kan bedenken. Die doet de cd's pluggen, die gaat naar de radiostations en die zorgt dat de cd's overal terechtkomen. Die geeft heel veel tips op social media, die helpt met de presentatie, met optredens. Ik had natuurlijk wel zoiets van, ja, je maakt dan even een omslag. Maar we hebben natuurlijk eerst, voordat we eigenlijk eraan begonnen zijn, een hoop gesprekken gehad en een beetje elkaar leren kennen en gezegd van nou, we gaan hier serieus mee aan de gang. Maar er moet natuurlijk ook grappen gemaakt worden en lol met elkaar. En ja, de klik moet er natuurlijk zijn en ja, weet je, soms dan zitten we aan de tafel en dan heb ik stiekem zout in zijn koffie gegooid of zo, weet je, van die grappen. En dan ja, dat zijn hele leuke dingen. En ja, we hebben ook een beetje een hele goede soort vader-zoonband met elkaar. Want als je 24/7 met elkaar bezig bent, we bellen elke dag. Je zei net, ik bedoel dat je vader je nog steeds rijdt naar je optredens. Heb je zelf een rijbewijs? Ik heb nog geen rijbewijs. Ik ben wel aan het rijlessen, dus ik ben er wel mee bezig en het gaat heel goed. Theorie? Ja, theorie heb ik wel gehaald. Ik heb echt een dag daarvoor gezeten in een grote zaal met meerdere mensen. Die hebben ze echt heel intensief alles uitgelegd en je had dan maar om de paar hoofdstukken had je maar 5 minuutjes pauze. En dan moest je weer door zodat het in je hoofd zat en daarna zijn we naar het CBR gegaan en hebben we die test gemaakt en daar ben ik gelukkig toen voor geslaagd. Dus nu is het alleen nog even de praktijk en dan heb ik ook mijn rijbewijs. Vriendin? Nee, ik heb geen vriendin. Ik wil me graag focussen op mijn carrière en ja, wie weet loop ik er vandaag of morgen wel een keer tegenaan. Is dat een bewuste keuze of is die keuze ook een klein beetje meegegeven door? Ik heb zelf eigenlijk nog niet tegen iemand aangelopen waar ik van zeg van nou, dat is echt een meisje voor mij. Daar ben ik nog niet tegen aangelopen, dus wie weet komt dat vandaag of morgen wel. Je kan het toch niet voorspellen. De tijden van twijfel zijn achter de rug. La la, la la, la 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 la, la la, la la, la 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 la, la la, la la, la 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 la. Elke dag gevoelens vertalen, hart en ziel zijn geen vrienden van elkaar. Diep in gedachten, niets te verwachten, verliefd zijn is zo raar. Slechte vriendschap zoek ik niet, het brengt pijn en ook verdriet. En ik wil dat jij gaat zien, dat ik de ware ben misschien. De ware ben misschien, de ware ben misschien. De ware ben misschien, de ware ben misschien. La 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 la. Ik weet af en toe niet als ik jou zie hoe ik me moet gedragen. Maar ook je hebt maar die slechte momenten. Je bent zo lief en je geeft complimenten. Ik zou wel 1000 kussen aan je willen vragen. In je ogen zie ik mezelf steeds staan. En ik wil ook dat jij nu eens in gaat zien dat ik de ware ben misschien. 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 La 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 la. De liefde is niet altijd blind, als je maar de juiste vindt. En toch, verliefd zijn is schokken. Als je het mis hebt, zit je met de brokken. Jij bent de ware en nooit bij mij. Vlinders in mijn buik, breng de liefde dichterbij. Je laat me lachen en genieten. Ik wil jou scoren, met liefde begieten. Voor jouw lieve schat geef ik mijn leven. Zeker voor altijd en niet voor heel even. En heb je twijfels, neem ik ze weg. Als je maar luistert naar wat ik je zeg. Dat ik de ware ben misschien. De ware ben misschien. De ware ben misschien. De ware ben misschien. La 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 la
vriendschap zoek ik niet. Het brengt pijn en ook verdriet. En ik wil dat jij gaat zien dat ik de ware ben misschien. Dat ik de ware ben misschien. Dat ik de ware ben misschien. Misschien. La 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 Op enig moment maak je een album en een aardig aantal liedjes daarvan zijn geschreven door Jan Keizer, Ja. Hans Bouwens, oftewel George Baker. Hoe ben je met die mensen in aanraking gekomen? Nou, toen ik mee ben geweest naar die reis in Griekenland, of in Turkije, toen daarna kwamen allemaal boekingskantoren en platenmaatschappijen. Toen zijn we uiteindelijk bij Lucas Producties terechtgekomen. En ja, dus toen ben ik bij het Piratenfestijn gekomen en eigenlijk nooit meer weggegaan. Tot de dag op vandaag sta ik er nog steeds. Naarmate de jaren liepen eigenlijk hebben we natuurlijk met veel meer artiesten onder elkaar en gezellig. En als je dan op zo'n reis bent, dan zit je een week lang met die artiesten en dan krijg je ook een soort band met elkaar. Dus toen zaten we in de lobby en toen hadden we eigenlijk met Jan Keizer te praten. En nou, misschien is het leuk om een keer een liedje te schrijven voor Gino. En toen was het niet 1 liedje, maar zijn het er uiteindelijk 5 geworden. En heel toevallig dat George Baker daar ook bij zat en dat hij ook zoiets had van nou, dan ga ik ook wel eens iets schrijven. En toen heb ik een album vol met liedjes die geschreven zijn door artiesten eigenlijk. De Gebroeders Co hebben een liedje geschreven, George Baker en Jan Keizer. Dus dat zijn eigenlijk een album vol met artiesten die dan liedjes voor me geschreven hebben, ja. En met name mensen die hun carrière eigenlijk al behoorlijk voor het voetlicht Als je nagaat, bijvoorbeeld een Jan Keizer die met BZN miljoenen platen verkocht heeft van Mon Amour en Una Paloma Blanca van George Baker. Ja, dat zijn natuurlijk de hits van die tijd. En als die mensen dan voor jou een liedje willen schrijven, ja, dat is natuurlijk prachtig. Maar wat bracht het jou? Nou, Behalve, ik bedoel dat je kon zeggen, Jan Keizer heeft voor mij geschreven, George Baker heeft voor mij geschreven. Nou, wat het mij gebracht heeft, is dat ik steeds meer fans heb gekregen. Natuurlijk ook mensen die helemaal gek zijn van Jan Keizer of van George Baker, die dan zoiets hebben van, hé, die heeft voor hem een liedje geschreven, dat zal dan wel heel goed zijn, of heel leuk zijn. Dus toen kreeg ik er steeds meer fans bij en dat was toen de tijd nog echt de Volendamse palingsound die Jan Keizer toen voor mij geschreven heeft. Dus er waren ook heel veel mensen die vanuit het levenslied, zeg maar, mij omarmden. Dus ik heb wel echt gemerkt dat qua fans heel erg omhoog ging. En dat ook op de radiostations dat ik heel veel gedraaid werd. Ik merkte gewoon dat je op bepaalde feesten waar je eigenlijk normaal nooit zou komen, dat je daar dan wel staat omdat je die liedjes hebt. Als Jan Keizer bijvoorbeeld een keer niet kon, dan vroeg hij van Gino, kan jij dan voor mij even naartoe gaan? Want ik heb een ander klusje. Nou ja, dan ging ik daar naartoe, dus het was gewoon, je kreeg veel meer optredens, de populariteit ging omhoog en ja, je kreeg gewoon veel meer fans. Geen plan. De dingen die ik zeg te doen, daar komt toch niets van. Ik ben echt zo ontroerd door jou. Jij bent mijn nummer 1. Onze liefde komt tot leven, dus ga nooit meer van me heen. Geef mij nu maar snel je hand en laat dan jouw liefde vrij. Ik wil zo graag dat jouw mooie hartje enkel klopt voor mij. Jij kwam in de verte aan, toen dacht ik jij hoort bij mij. En elke dag komt er steeds weer een beetje liefde bij. Geef mij nu maar snel je hand en laat dan jouw liefde vrij. Ik wil zo graag dat jouw mooie hartje enkel klopt voor mij. Jij
van goud. Vanaf de allereerste dag ik mijn hart alleen voor jou. Ik ga weer leven en veel daten met de allermooiste vrouw. Geef mij nu maar snel je hand en laat dan jouw liefde vrij. Ik wil zo graag dat jouw mooie hartje enkel klopt voor mij. Jij kwam in de verte aan, toen dacht ik jij hoort bij mij. En elke dag komt er steeds weer een beetje liefde bij. Geef mij nu maar snel je hand en laat dan jouw liefde vrij. Ik wil zo graag dat jouw mooie hartje enkel klopt voor mij. Jij kwam in de verte aan, toen dacht ik jij hoort bij mij. En elke dag komt er steeds weer een beetje liefde bij. Check haar eens uit. Mijn ogen kunnen dit niet geloven. Ik val stil tot ik besluit. Direct erop af. Het is alles of niets. Jij mag kiezen met de taxi op mijn rug of op de fiets. Ga je mee? Ga jij met me mee? Met me mee? Dit voelt oké. Dit voelt echt oké. Echt oké. Hoe jij naar me kijkt, me zonder woorden verleidt. Ga je mee? Ga jij met me mee? Om 12 uur daar op die dansvloer vraag ik jou, woon je hier in de stad? Je lacht en je danst en blijft zwijgen. Oh, je flirt als een gek met mijn hart. Ik kan het niet geloven wat je nu al met me doet. Ik ken je nog niet eens, maar dit voelt goed. Ga je mee? Ga jij met me mee? Met me mee? Dit voelt oké. Dit voelt echt oké. Echt oké. Hoe jij naar me kijkt, me zonder woorden verleidt. Ga je mee? De tent gaat hier dicht en het wordt alweer licht. Alle lampen gaan langzaam weer aan. Laatste slok, laatste glas, ik ga richting mijn jas. Als jij daar ineens voor me gaat staan. Ga je mee? Ga jij met me mee? Dit voelt oké. Dit voelt echt oké. Ga je mee? Ga jij met me mee? Met me mee? Dit voelt oké. Dit voelt echt oké. Echt oké. Hoe jij naar me kijkt, me zonder woorden verleidt. Ga je mee?
ga jij met me mee? Het zijn van artiest, op de bühne staan, dan moet je toch in vorm zijn, conditioneel. Ja, ik doe fitness. Fitness? Ja, ik doe fitness. op de lopende band en gewoon met gewicht heffen en fietsen en dat soort dingen allemaal in de fitnesszaal. Ik heb op jonge leeftijd 7 jaar taekwondo gedaan. Daar heb ik blauwe band van. Dat is een vechtsport? Ja, vechtsport. Dus ik heb op een gegeven moment was het een beetje eentonig en hetzelfde. En toen heb ik gezegd van dit vind ik niks meer, gaan we iets fitnessen. Dat vond ik wel leuk. Gewoon een beetje op de loopband, muziek luisteren, gewicht heffen en zo. Wat is jouw toekomstbeeld? Ik heb altijd geroepen vanaf kinds af aan, toen ik begonnen ben, dat ik ooit met mijn eigen concert in de Ziggo Dome of in de Arena wil staan. En daar streef ik naar. Ik wil graag met mijn eigen concert dat iedereen speciaal voor mij komt. Dat ik dan kan zeggen van ik ben er. Nou, ik heb natuurlijk het Gelredome gedaan op het Mega Piratenfestijn. Dat is natuurlijk ook super om te doen. Maar dan komen ze niet alleen voor jou. Nee, dat klopt. Dan komen ze niet alleen voor mij. Maar dan heb ik toch wel zoiets van, het is echt helemaal vol. En al die mensen om je heen, overal waar je kijkt zie je mensen. En het zou dan het mooiste zijn als je dan echt met je eigen concert in zo'n groot stadion zou kunnen staan. En dat je dan kan zeggen van, hier heb ik het voor gedaan en ik ben er. Wat ze met ware liefde bedoelen. Hey schat, heb een gevoel dat ik nog nooit had. Ben verliefd en wil met je dansen. Vertel me snel, waar liggen nu mijn kansen? Ik zag nog nooit een meisje zo mooi als jij. Als ik mijn ogen sluit, hoor jij bij mij. Ik wil je geven wat ik kan. Wanneer word ik je man? En laat je zien wat liefde is. Hey schat, heb een gevoel dat ik nog nooit had. Je hebt me echt laten voelen wat ze met ware liefde bedoelen. Hey schat, heb een gevoel dat ik nog nooit had. Ben verliefd en wil met je dansen. Vertel me snel, waar liggen nu mijn kansen? Ik weet, je hoort bij mij en zijn samen één. Kom mee, de wereld rond, laat je nooit alleen. Ik hou heel veel van jou, toe ga met me mee. Schat, dit is een spel voor twee. Hey schat, heb een gevoel dat ik nog nooit had. Je hebt me echt laten voelen wat ze met ware liefde bedoelen. Hey schat, heb een gevoel dat ik nog nooit had. Ben verliefd en wil met je dansen. Vertel me snel, waar liggen nu mijn kansen? Dus ik vertel het nog een keer, hoe mooi dat je bent. Want steeds als ik je zie, speelt mijn hart een melodie. Dus zeg mijn liefste, ben ik diegene die jij wilt voor altijd? Hey schat, heb een gevoel dat ik nog nooit had. Je hebt me echt laten voelen wat ze met ware liefde bedoelen. Hey schat, heb een gevoel dat ik nog nooit had. Ben verliefd en wil met je dansen. Vertel me snel, waar liggen nu mijn kansen? Hey schat. Dat beeld van Jan Smit, dat blijft maar in mijn hoofd zitten. Heb jij ook dat beeld van, ik wil ook in Duitsland...
In Duits en dan doorbreken? Of Nou, ik heb er natuurlijk wel in over Ziggo Dome nagedacht. of de Arena? Ik heb er wel over nagedacht en we hebben het ook gedaan en geprobeerd. We hebben, toen we het album Zweven op de Wind gingen opnemen, wat Jan Keizer medegeschreven heeft, zaten we aan de lunchtafel en toen zeiden we van, nou, hoe zou dat nou in het Duits klinken, zegt Jan. Zwiebelen auf de wind. Maar ja, iedereen weet natuurlijk dat zwiebelen dat uien zijn, dus we lagen helemaal krom over de tafel. En ja, eigenlijk is dat steeds serieuzer gaan worden en hebben we een man gevraagd die vroeger ook van Jan Smit alle liedjes vertaald en geschreven heeft in Duitsland, Robert Jung. En dan zijn we toen met een hoop man zijn we daar thuis geweest. Ja, toen kwamen we daar aan en toen moesten we al 1 kilometer over zijn oprijlaan lopen en die had echt een huis. Die heeft veel liedjes vertaald. Ja, die heeft heel veel liedjes vertaald. Ein bisschen Friede, heel veel liedjes van Julio Iglesias, Jan Smit onder andere. Echt, ik denk dat de kleinste cd die daar aan de muur hing, dat het wel iets van 55.000 platen was. En de grootste iets van 10 miljoen of 15 miljoen platen verkocht. Dus ja, dat was echt heel indrukwekkend om daar te zijn. En dus ja, ik had zoiets van, ja, nou zou het wel goed komen in Duitsland. En dus toen hebben we eigenlijk een heel album opgenomen. Het album Zweven op de Wind hebben we vertaald. En hij heeft nog 4 nieuwe liedjes geschreven. En die hebben we allemaal opgenomen, was allemaal klaar. En ik denk een paar maanden, 2-3 maanden later, kregen we te horen dat de beste man overleden was. Dus ja, toen hebben we het album eigenlijk een beetje in de kast gelegd. En ja, mijn stem ging natuurlijk ook naar beneden. Die heeft de baard in de keel gekregen. Dus die liedjes die kan ik nu nog wel zingen, maar niet meer zoals toen. Dus ik denk dat als we nu een album in Duitsland uit zouden brengen, zouden we sowieso alles opnieuw moeten inzingen. Is het een droom of werkelijkheid? Dat vraag ik me af. Zal een mens ooit kunnen vliegen als een vogel in de blauwe lucht? Hoog boven alles en iedereen, stuur het naar beneden. Het is echt genieten, over land en over zee. Als dat alles waar kan zijn, want dat is en blijft mijn grote wens. Ik hoop dat het kan, ik hoop echt dat het kan. Daar droom ik elke nacht weer van. Zweven op de wind, vliegen naar de vrijheid. En duizenden sterren voorbij, wat zou dat toch mooi zijn. Zweven op de wind, over berg en dalen. Of komt dat alleen nog maar voor in sprookjes en verhalen? Zoals een arend zijn vleugels spreidt, in zijn schoonheid en zijn pracht, zo zal ik vliegen in mijn dromen iedere nacht. Als dat alles waar kan zijn, want dat is en blijft mijn grote wens. Ik hoop dat het kan, ik hoop echt dat het kan. Daar droom ik elke nacht weer van. Zweven op de wind, vliegen naar de vrijheid. En duizenden sterren voorbij, wat zou dat toch mooi zijn. Zweven op de wind, over berg en dalen. Of komt dat alleen nog maar voor in sprookjes en verhalen? Afrika
vaak gegrepen, maar meer dan eens ook bij mijn nek. Ik word niet heel graag geketend, en dat is in de liefde toch ook gek. Ik wil vrij zijn, ook al heb ik haar zo lief. Zij begrijpt mij, dat maakt me zo verliefd. Ik voel me vogelvrij, in de heerlijke verliefdheid tussen jou en mij. Ik voel me vogelvrij, jij laat me zweven als ik mijn vleugels spreid. Ik vind het eigenlijk wel heerlijk om heel vaak dicht bij jou te zijn, want jij bent altijd lekker eerlijk, maar je laat me toch mezelf zijn. Ik kan vrij zijn, ook al zit je op mijn huid. Jij begrijpt mij, want je krijgt het er niet uit. Ik voel me vogelvrij, in de heerlijke verliefdheid tussen jou en mij. Ik voel me vogelvrij, jij laat me zweven als ik mijn vleugels spreid. Ik vlieg met jou naar oorden waar ik nooit van had gehoord, waar vrijheid in de liefde altijd hoge ogen scoort. Gewoon zoals het hoort, vogelvrij, in de heerlijke verliefdheid tussen jou en mij. Voel me vogelvrij, in de heerlijke verliefdheid tussen jou en mij. Voel me vogelvrij, jij laat me zweven als ik mijn vleugels spreid. Je vertelde dat jouw manager, onder andere met Michael Jackson... en dan heb ik toevallig gezien een Michael Jackson. En dat was in Griekenland op Kos, nog voor de aardbeving overigens. En daar deed jij een Michael Jackson imitatie waar je ongelooflijk op hebt voorbereid. En hoe heb je dat ervaren? Nou, we gingen mee met een artiestenreis naar Griekenland. De artiestenreis waar ik ontdekt ben. En het jaar daarvoor hadden we een themaavond, het idool van. En toen had ik eigenlijk helemaal niks voorbereid. Ik had een Jan Smit medley, die heb ik toen gezongen. En alle artiesten hadden wel iets speciaals. De ene was verkleed, de andere had weer een gekke hoed op of een gekke bril op. En ik dacht van, dit jaar ga ik dat eens anders doen. Ik ga iets voorbereiden waar niemand iets van af weet. Alleen ons team, zeg maar. En ik heb er 2 maanden op geoefend. En ik had zoiets van, ja, wat is dan iets aparts? Wat niemand zou doen. Dus toen had ik zitten denken van, ja, misschien is Ronnie Ruisdael van de Johnny's wel iets. Met zo'n goud pak aan en van die hoge laarzen en van die bakkenbaarden. Maar dat was het uiteindelijk toch niet. En toen had ik zoiets van, Michael Jackson. Dat vind ik leuk om te doen. Dus toen heb ik eigenlijk een van de moeilijkste nummers die hij maar heeft, heb ik toen uitgekozen, Thriller. En die was ook ontzettend hoog. Maar ik heb net zo lang mijn stem daarop toe aangepast dat ik het kon zingen. It's close to midnight, something evil's lurking in the dark. Het thema was Foute Avond. Ik heb zeg maar een aantal acts op die avond gekeken en ik stond gewoon als mezelf achter het podium. En ze vroegen, Gino, heb jij niks aan? Of iets geks. Ik zeg, nee joh, ik doe de skippiebel van Frans Bauer, die moet ik daar nog even pakken. En toen uiteindelijk, na een paar nummers, ben ik naar boven gegaan, heb ik mezelf geschminkt en helemaal omgetoverd tot Michael Jackson. Toen ben ik helemaal om een hoop huisjes heen gelopen en heb ik
achter een handdoekhuisje gezeten, zitten wachten totdat ik op moest. En gelukkig stond er een act voor mij die heel veel aandacht kreeg, omdat het heel grappig was. Dus ik kon eigenlijk toen hun klaar waren precies aan de andere kant van het podium oplopen, wat ze ook niet verwachten. En toen kwam ik met de hand voor mijn gezicht met de glitterhandschoen op. En het duurde denk ik wel een seconde of 30 voordat ze uiteindelijk wisten wie ik was. En dat was precies mijn insteek. En dat mensen echt met de monden open zaten te kijken naar wat ik aan het doen was. Hey, als ik jou dit aanreik, Ja, dan eet ik hem heel snel op. Die vind ik erg lekker. Ik kan me nog herinneren dat we met het album Zweven op de Wind, dat we samen met Jan Keizer elke donderdag bossenbollen gegeten hebben. En dat hij op een gegeven moment zegt van Gino, stop er maar mee, want ik word echt dikker. Hij is ook echt dikker geworden in die tijd. Ik denk dat hij 1 kilo of 5 is aangekomen van die bossenbollen. Dus, jij proeft ook onmiddellijk of dat hij uit Z'Hertogenbosch komt? ja, tuurlijk. Er zijn heel veel namaak bossenbollen. Maar dit is wel een echte zo te zien. Ja. De enige echte. Van Jan de Groot. Als je mij excuseert, ik ben even aan het eten. Iedere morgen word ik weer wakker zonder zorgen, maar heb vannacht weer liggen dromen. Ik hoop zo dat die uit gaat komen, een kus van jou. Ik wil je kussen, maar ja, je gaat er steeds van tussen. Waarom kan ik je toch niet vinden? Ik wil mijn lippen aan je binden, een kus van jou. Wanneer ik je weer zie, ren ik naar je toe. Van het zoeken word ik moe. Verdwijn je in het niets, ben je nergens te bekennen. Waar ben je nou naartoe, moet er eventjes aan wennen. In mijn dromen zijn we samen één. Als ik wakker word nog steeds alleen. Want dan hoor ik een bel, ja dan weet je het wel. Oh jee, de wekker gaat, ik wil je kussen. Maar ja, je gaat er steeds van tussen. Waarom kan ik je toch niet vinden? Ik wil mijn lippen aan je binden, een kus van jou. Ik wil je kussen. Maar ja, je gaat er steeds van tussen. Waarom kan ik je toch niet vinden? Ik wil mijn lippen aan je binden, een kus van jou. Ja, vannacht had ik een droom. Ik zag je staan en sprak je aan en vroeg jou of je met me mee wou gaan. Ik keek in je ogen, het is niet te geloven. Waar kom jij ineens vandaan, zou ik je nummer mogen? In mijn dromen zijn we samen één. Als ik wakker word nog steeds alleen. Want dan hoor ik een bel, ja dan weet je het wel. Oh jee, de wekker gaat, ik wil je kussen. Maar ja, je gaat er steeds van tussen. Waarom kan ik je toch niet vinden? Ik wil mijn lippen aan je binden, een kus van jou. Ik wil je kussen. Maar ja, je gaat er steeds van tussen. Waarom kan ik je toch niet vinden? Ik wil mijn lippen aan je binden, een kus van jou. In mijn dromen zijn we samen één. Als ik wakker word niet meer alleen. Want er is een verschil. Ik ga doen wat ik wil. Ik zet de wekker stil. Ik ga je kussen.